In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar de speech van Edson Hato, de nieuwe vertegenwoordiger. Hij stelde zich gisteren voor tijdens een inauguratiespeech. Hij legde uit wie hij is en hij sloeg een brug naar de toekomst van de eilanden. Kijk naar dit gedeelte van de speech van de nieuwe vertegenwoordiger. Dank je voor zijn presentie, voor zijn toerbrengen, para e ora nang aqui a meno conosco. Uncos, me tô hope nervioso para soltar minha primeira apresentação diante do meu pueblo. Dus perdoname se me duvidar par de palavras. Bom? De mi caso tem valor hope grande, valor da hospitalidade. E hospitalidade nos casos sempre da caminho, não estou usando idioma que a maioria está compreender. Dus me espero você dar minha indulgência e permitir-me bira papia na Oedes. Goedenavond. We zijn een maand binnen het jaar 2024 en toch wil ik iedereen een magische 2024 wensen. En waarom een magische 2024? Omdat ik denk dat onze werkzaamheden om de welzijn en de welvaart van de mensen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten nog meer inspanning nodig hebben. Onze volkeren moeten vooruit. Dus daarom zeg ik een magische 2024. Maar voordat we doorgaan met dit verhaal, wil ik eerst aan jullie vragen om goed om je heen te kijken naar dit gebouw, naar waar we hier staan. Het is het huis van George Maduro. Hier is hij geboren en het is een van de verzetshelden van Curaçao. Waarom noem ik hem? Want hij zit in een lijst van namen van een aantal andere illustere helden. Tula, Dr. Fulmencio da Costa Gomes, Boy Ecuri, meneer Cruz en Juan Tete Lokai van Sint Maarten. Het zijn allemaal helden die ergens voor hebben gevochten. Ze hadden allemaal een droom, vrijheid, gelijkwaardigheid. En een aantal van hun hebben het ultieme prijs betaald met hun leven. Wat ik hiermee wil zeggen is dat als je een droom hebt, moet je ervoor gaan. En eigenlijk zit u waarschijnlijk te vragen, wie is deze jonge man die voor u staat? Wie is deze Edson Hato? En waarom heeft Nederland juist hem benoemd op deze rol? Is hij de part van Troje? Huh? Dat is de vraag. Nou, laten we beginnen bij het begin. Wie is Edson Hato? De oudste zoon van een Jehovah-getuige pastoor, jammer genoeg overleden. En van een vrijgevochten vrouw, nog steeds mijn moeder, Mayra Hato. Eén ding wat bij ons altijd gold, als je een droom hebt, als je iets wilt, dan moet je ervoor gaan. Niemand zal het je geven, je werkt er keihard voor, want anders, het valt niet in je schoot. En dat heb ik toch wel in mijn familie te danken. Daarnaast ben ik een Judy Curaçao. Een Judy Curaçao dat weet wat het is om rond te lopen zonder dat je je eigen geschiedenis en achtergrond goed kent en weet. Een Judy Curaçao die heeft gewerkt in organisaties en omgevingen die vrij wit waren en daarin succesvol moet zijn, tegenslagen moest hebben. Een Judy Curaçao dat weet wat het is om rond te lopen zonder je eigen identiteit te onthullen omdat je bang bent dat je uitgesloten wordt. Dat is de Judy Curaçao die hier voor jullie staat. Eén ding heb ik geleerd, verschillen maken je krachtig. In tegenstelling tot wat wij allemaal denken, dat verschillen ons moet scheiden, denk ik dat dat juist de bron is van je kracht. Dat is de bron van waaruit wij moeten werken. Dat maakt ons krachtig. En als je weet wat die verschillen zijn, wat je kracht is, dan zijn de mogelijkheden oneindig. En nu komt het. Onze eilanden, Aruba, Curaçao, Sint Maarten. Wat is de kracht die wij hebben? Onze mensen zijn creatief.
Onze mensen maken van heel weinig heel veel. Onze mensen weten wat het is om weerstand te bieden. Maar onze mensen weten ook wat het is om door te zetten. En af en toe heb ik niet het gevoel dat wij deze krachten erkennen, doorleven en daarvoor staan. Ik hoor te veel, we zijn klein. Maar kijk nou hoeveel talenten we hebben gegeven aan de wereld. Honkballers, wetenschappers, zakenmensen. En hoe kunnen we zeggen dat we klein zijn? Ik snap dat niet. Vanuit onze kracht moeten we de wereld tegemoet treden. Ook Nederland. Dus, daar begint het mee. Er zijn een paar dingen dat ik denk dat belangrijk is dat we toch even in onze achterhoofd moeten houden. En dat is de sensitiviteit van de relatie tussen onze eilanden en Nederland. Het is gebaseerd op pijn, wreedheden, een slavernijverleden dat ons heeft gebracht waar we nu staan. Wie heeft dit ooit bedacht? 400 jaar geleden. Ik zeg altijd dat als onze voorvaders de overtocht van Afrika naar deze eilanden heeft kunnen overleven, wie zijn wij om op te geven, om te vechten voor de welzijn van onze mensen? Daar moeten we mee doorgaan. Dat is een intens verhaal. En heel veel mensen zeggen dan, ja, maar Edson, wat betekent dat voor de relatie met Nederland? Maar Nederland is hier degene die het allemaal historisch fout heeft gedaan. Er zijn een paar dingen gebeurd. Mark Rutte heeft de excuses van de Nederlandse staat uitgesproken. En de koning heeft voor vergiffenis gevraagd. Dat zijn grote woorden om door de koning uitgesproken te worden. En dan rest ons dan de vraag, hoe gaan wij deze relatie binnen het koninkrijk verder vormgeven? Zonder het verleden te verliezen, uit het oog te verliezen, maar wel met kracht naar de toekomst kijken. De arrogantie heb ik niet om te zeggen dat ik weet wat het antwoord is. Want ik weet het echt niet. Het is moeilijk, het is intens, maar we kunnen er niet voor weglopen. Dus mijn uitdaging aan jullie, en wat ik jullie graag wil vragen, onze mensen moeten een pad vooruit creëren. Maar daar hebben ze leiderschap bij nodig. Wij moeten hun helpen de juiste richting kiezen. En jullie zijn allemaal deze leiders. Dus ik hoop dat wij op elkaar kunnen rekenen om de welzijn en welvaart van onze mensen op Curaçao, Aruba en Sint Maarten te verhogen, beter te maken. En daarin zie ik mijn rol als heel cruciaal, maar daar ben ik ook heel nederig in, want ik kan het niet in mijn eentje. En waarom zeg ik dat mijn rol cruciaal is? Ik wil graag optreden als de verbinder, degene die gaat helpen de relatie tussen onze eilanden en Nederland kwalitatief beter te maken. Maar dat kan ik alleen als jullie de deuren voor me openzetten. Mijn team en ik staan vol enthousiasme, expertise, staan we hier om de relatie aan te gaan. Niet alleen maar hier moeten we over onze schaduw stappen, maar ook in Nederland moet het een en ander gebeuren. Ik heb deze baan aangenomen zonder naïef te zijn. Over leiderschap gesproken. Nog een paar laatste dingen. In november heb ik een soortgelijke presentatie gegeven in Den Haag aan mijn collega's op het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. En daarin heb ik een statement gemaakt dat magie ontstaat als je het werk gaat doen wat je niet wil doen. Magia, dat floresce ita sali, orbahasi itrabau, kubo no kehasi. Ik wens ons heel veel magie toe in 2024 en de daaropvolgende jaren. Dankjewel. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers.